In ons land de omstreden islamitische prediker Sheikh Yassin, afkomstig uit de Verenigde Staten. Een paar weken geleden nog hebben Nederlandse politici geprobeerd hem de toegang tot ons land te ontzeggen. Wie is deze Sheikh Khalid Yassin? De reportage is van Robert de Weijde en Jeroen Kostensen. So a Muslim is the one who's feeling it, who has surrendered, who has acknowledged. Zeer aansprekend. Een inspirerende man. Hij brengt je het beeld zoals het is. So let's be clear from the very beginning that these terminology, terrorism, fanaticism, extremism, or fascism, or whatever, they have nothing to do in any way, shape, or form with this great system called Islam. Schiphol afgelopen vrijdag. Sheikh Khalid Yassin is geland. Een roodgekleurde hennabaard en klein van stuk. Toch kan hij rekenen op een grote aanhang onder vooral jonge moslims. Sheikh Yassin, I'm Robert. How are you, Robert? Welcome in the Netherlands. Yeah, thank you so much. How are you? Pleased to be here. Okay. Good, good. You've held lectures almost everywhere in the world now. And now in 1 week in the Netherlands. What is your mission? Well, I'm just hoping to do some clarifications and remove some misconceptions and distortions about Islam and Muslims, and possibly also to share my vision for a better world. De sheik is niet bepaald onomstreden. Op internet circuleren verhalen dat hij homoseksualiteit zou willen bestraffen met de dood. Dat de aanslagen van 9/11 het werk zouden zijn van de Amerikaanse geheime dienst. En dat moslims geen omgang mogen hebben met niet-moslims. Eerder dit jaar was er daarom veel verzet tegen zijn komst. Geert Wilders verlangde dat deze volgens hem kwaadaardige man ons land niet in mocht. Volgens de sheik is de ophef gebaseerd op verkeerde beeldvorming in de media. Other people, they're a bit cagey, tricky. They have their own agendas. And if I don't say what they really want me to say, or they try to provoke me to say, then they'll create sound bites and kind of things to create the journalism that they want or the effect they want. Vrijdagavond de Poldermoskee in Amsterdam. De gebedsruimte zit tot een nok toe vol. Niet voor het gebed dit keer, maar voor de lezing van Khalid Yassin. De sheik is een religieus man, een vrome moslim. Voor zijn optreden neemt hij tijd voor het gebed. Maar hij is geboren en getogen in de buitenwijken van New York en kent als geen ander de dilemma's waar moslims in een open westerse samenleving mee worden geconfronteerd. Zoals bijvoorbeeld het homohuwelijk. It's like two men that get married. Or two women that get married. They can call themselves a family. And according to the legislation of what country they live in, we have to, from just a legislative point of view, say that they have fulfilled the requirements of the country. But there's going to be some inherent problems and contradictions. I'm from America, born in Harlem, raised in Brooklyn. And the world has become different, but not that different. So short skirts and bikinis and people drinking or drugging and homosexuality and all these kinds of things, there's nothing new to me. So I pick and choose where I want to be, but I cannot pick and choose necessarily when I'm riding on a train or eating in a cafe or restaurant or in a university. So in those particular situations, I have to tolerate respectfully. I could disagree, but I have to tolerate respectfully. In Nederland is er veel discussie over de verhullende kleding van moslimvrouwen, zoals de burka. Het zou onderdrukking zijn van deze vrouwen. Geert Wilders pleit voor een burka-verbod. En ook vindt hij dat de Koran verboden moet worden. Hij noemt het een fascistisch boek en vergelijkt het met Mein Kampf van Hitler. Ik heb wel eens gekscherend gezegd, als je de Koran zou ontdoen van de gewelddadige haatzaaiende passages, heb je een boekje over zo dik als de Donald Duck. I think that Mr. Wilders has very little understanding of the Quran at all. Very subjective exposure to the Quran. And so I would, in the Quran, there's a verse that I'd like to just say here that God said to us.
when the ignorant address you, pay them an honorable avoidance. So if someone says something about God or about our prophet or about the Quran, and he's ignorant, I mean blatantly ignorant about that matter, why should we argue with him? Waarom niet? Ja, dat is voor mij niet. Ja, maar je bent toch gelijk met u? Ja, met alle respect, maar dan mag ik niet met de vrouw geven. Nou, we hebben zo genoeg om over te praten, denk ik. Ja. Wat te doen voor een moslim in onze open samenleving? Wel of niet een hand geven aan een vrouw, terwijl dat tegen je geloof ingaat? I would probably just say that if it were me, I probably, if she was very close to me and that magistrate offered her hand, I would have probably shook her hand. Why? Because I would have thought to myself that shaking her hand is something I could absorb, and not shaking her hand is something she could not absorb. So that's a choice that I can make, and I believe that my religion or my set of values permits us to make those kind of decisions, because God is not insulted. We have the right as Muslims to say Islam is a better way. But if you say that, you have to represent that. You can't be saying something is a better way and you can't present it. Zoveel mogelijk recht in de leer zijn, maar dan wel het goede voorbeeld geven. Het leven van moslims in de westerse wereld is volgens Yassine tweerichtingsverkeer. I say to Muslims that wherever you live in that, especially if you're living as a minority in a Western civilization, you came here by choice. Nobody put you on a boat and brought you here. You may have arrived here for asylum, you might be second generation, third generation, but you're here, you are a beneficiary. And if you are a beneficiary, that is, you're going to school, you're benefiting from the institutions and the resources of this country, its safety, its form of government giving you certain privileges that you didn't have before, and you know that to be the case, you have to participate. Islam tells us that wherever we live, if it's a non-Muslim society, we have to participate honorably, responsibly, with accountability. And we have to contribute something, not just take something. Het mes snijdt aan twee kanten. Maar dat geldt dan ook voor een volksvertegenwoordiger als Geert Wilders, vindt Yassine. Aan het eind van de lezing doet hij een opmerkelijke oproep. And I'm willing, you know, a boy from Harlem, a new Muslim. I'm willing to come to this country and have a public dialogue with Mr. Wilder whenever he likes. I don't want to debate. There's nothing to debate, because he doesn't have any knowledge about the Quran that he has demonstrated at all. But I'm willing to have an open dialogue so I can examine his thinking. Slim. Ik hoop dat het hem bereikt, dat het Wilders bereikt. Moslims, niet-moslims, van alle kanten zijn er al oproepen naar voren gekomen om met Geert Wilders te praten, maar hij weigert. Een dialoog met Geert Wilders heeft geen enkel zin. Want hij wil niet dichterbij komen. Hij wil niet dichter bij ons komen. Hij wil niet een goede samenleving. Want als we een goede samenleving hebben, dan heeft hij geen brood meer. And if he's not willing to have that kind of a discussion, I think that he's a fire that will go out soon. Sheikh Yassine, hij trekt de hele week nog langs Nederlandse moskeeën. Tot zover deze uitzending.